lekker bezig met sloopwerkzaamheden, zeg maar. En kijk, we krijgen nu allemaal zelf-scan dingetjes, ja. Wow, goed zo. Goed zo, allebei. Gaan we hem zo noemen. Dr. Piet voor en voor de auto. Helemaal goed. Ja. Ik ga je bedrijf dan ook er wel in zetten in de vlogs. Een hele goede morgen allemaal. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Roderick en Karen, Karen en Roderick. Ja, dat zijn wij. Het is vandaag dinsdag 2 november 2021 en het is nu 9:30. En ik moet dus bij controle in het ziekenhuis wezen waar we nu zijn. Maar voor de rest wensen jullie wel heel veel kijkplezier op deze gloednieuwe vlog. Zo, daar waren we weer. Dit was een hele snelle bezoek van, nou, en nog niet eens van 10 minuten dat we binnen zijn geweest, hè, bij de arts. 17 minuten. Ja, in totaal in... Van de parkeertijd, zeg maar. Ja, dus... Dus een deel daarvan is inderdaad een artsbezoek. Ja, maar we moesten eerst nog even zoeken in het ziekenhuis, want eerst ging Roders even kijken op en op de kaart, maar dan konden we even niks vinden eigenlijk, zeg maar. Toen zei Ro van kijk dan even op en op je briefje, maar die had ik niet bij me, maar ik weet dat het ziekenhuis dus altijd sms'jes stuurt. Dus ik, hey, kijk het daar. Oh, die. Oké, gelijk maar kijk. Oh, wat is die afdeling? Oké. Maar we stonden dus te hoog, dus ja. Weer naar beneden. Dan moet je dus weer naar beneden, dus... Achteraf ongeveer, en we zaten ook nog maar net, 2 minuten zo. Nog niet eens, zegt hij dus. Maar ik heb dus ook gezegd dat ik s'avonds weer pijn krijg. Maar ik moet dat dus een beetje in de gaten, we moeten dat in de gaten houden. En anders gewoon opschrijven van joh, hoe vaak ik dat krijg. En vooral als ik te lang zit, dan krijg ik weer pijn. Maar joh, hè. Soms kan dat gewoon gebeuren, dat wisten we ook van tevoren, maar mocht het erger worden, dan moet ik weer aan de bel trekken, dus ik blijf wel patiënt, zeg maar, eigenlijk die ze in de gaten houden, denk toch? Ja, dat is zo. Zoiets, ja. Dus ja, dus nu gaan we even naar de Jumbo, maar niet onze Jumbo, want onze Jumbo is in verbouwing, zo, maar dat weten jullie, dus ja. Dus we gaan dus nu even, weer de Koninklijke Museum, en dat is wat de auto's. En weer. DMD. Maar oké, wij gaan dus nu even naar de Jumbo. En Ro, die kan ook praten, scheelt weer. Werkelijk, ja. Dus ja, dus wat ik net al zei, ik blijf het herhalen. We gaan dus nu naar de Jumbo, maar niet ons eigen. Dus jullie zien ons straks wel weer. We zijn lekker bezig met sloopwerkzaamheden, zeg maar. En kijk, we krijgen nu allemaal zelf-scan dingetjes, ja. En, oh, dit ruikt zo lekker. Dit ruikt zo lekker. Kijk, en hier komt dus de galagal daar, waar die man staat. Dus, helemaal lekker, top. Nieuwe hekje plaatsen. Is handig. Ja, je komt er gewoon op, jongen. Ik vind het goed. Thank you.
Dus ja, ze zijn lekker bezig, zeg maar. Helemaal top. Zal ik eens even aan die andere kant kijken? Kijk, want hier zijn ze ook lekker bezig. Hoi! Kijk, komt dat weer mooi op? Ja. Oh, wat is dat slecht als dat er naar mijn hoofd gaat. Oh, kijk hier. Gaan ze hier nou een pizza ding maken? Dat denk ik wel, ja. Een hele goede dag. Ja, nou, we waren dus alweer thuis. Maar ik heb ook dus inmiddels een leuk pakketje van de bol.com. Ik weet er al wat erin zit. Maar ik ga het samen even met jullie even unboxen. En Rodi zit daar, maar die kan ik dus nu ook even niet in beeld brengen. En mijn huishoudelijke zorg ook niet. Die zit nou lekker gezellig op samen op de bank. Maar jullie hebben alleen mij in beeld. Dus ik ga deze even lekker uitpakken. Dus ja, daarom zeg ik al, als je wil gaan fietsen en steppen, dan wil je ook veilig en geen bekeuring krijgen. Nee. En van politie of nog handhaving. Nee, dat wil je niet. Dus dan maar even iets kopen waarvoor je dus veilig de weg op kan. Dus heb je ook zoiets van, hey Karin, dat is wel handig. Ik zou sowieso de link van dit pakketje hier even onderin in de beschrijving zetten. Want het is een heel mooi ideaal ding. Kijk, dat is deze. En die kan ik dus ook nog eens een keertje 360 graden draaien. Ja, piep het. Ik weet niet of jullie die horen hoor, Loffie. Maar... hé, hey, er valt wat. Yes, zo. Ja, nou, dan moet je hier komen. Met het gepiep. Zo. Het is een heel bouwpakketje. Nou ja, heel veel. Maar dat niet. Maar oké. Okay. Kijk. Ja, nou kom hier liggen dan. Kom, op de bank. Kom. Liggen. Liggen. Nee, ik heb nog altijd het laatste woord. Niet jij, dank u. Nou, kijk. En dan monteer je hem dus dit ergens op de fiets. Ook een hele leuke. Maar dat ga ik allemaal binnenkort doen. Misschien morgen. Mooi inbusje met nog iets. En waar het allemaal om draait, dat is dit. Dus hier kan dus deze telefoon in waar ik dus nou mee opneem. En nou, het is ook heel makkelijk waarschijnlijk om te openen. Dus even kijken hoor. Ah, kijk. Je moet hem dus aan de weerskant openmaken. Dan gaat hij dus zo open. En je kan hem ook iets met opladen doen. Geen idee. Dat ga ik nog allemaal uitzoeken. En dan komt het hopelijk wel goed. En dan ga ik soms even deze telefoon hierin doen. En dan hoor ik net of deze past. Dus het komt goed. Dus kom top. Daar ben ik heel blij mee. Go! Go, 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 go
go, Piet. Kom op, jij ook. Go. Go.
rechtdoor, rechtdoor, kom. Ja, goed zo, en rennen. Doe maar, doe maar. You go, girl. Water drinken. Doe maar, watertje drinken. Lekker hè. Jullie weer door? Kom maar, door. Rechtdoor, rechtdoor, kom. Ja. Goed zo, en door. Ja joh, tikkietje, kom. Goed zo, en door. Of je nog een jaartje mee kan zo. Of niet. Of wel. Geen idee. Goed met een lampje kijken. Want kijk, want daar zie je dus namelijk wel een klein stukje wat er af. Ja. Juist. Ja, vervangen. Het is helemaal uitgedroogd. Vervangen. Ja. En vervangen wel, hè? Ja. Ja, ja. Ja, zeg ik. Ja, maar ik heb hem niet. Kijk, hij is wel uitgedroogd, toch? Ja. Wordt het opgenomen? Ja. Altijd, hè? Dat weet je. Oh, mooie houdertje. Ja, mooi, hè? Hij moet inderdaad even vervangen worden, zei ik al. Ziet er heel slecht uit, hij is uitgedroogd. Ja. Maar hoe is het met de distributieriem? Waar zit dat in dan? Daarin. Waar dat? De distributie, ja, daarin. Geen idee. Dat is een kilometer stand. Ja, schat, dat is ons kilometer stand. Genoeg. Ik weet dat ze bij deze Renault heel snel breken. Ja, maar daar een cirkel. Kijk, het is hier allemaal preus. Kijk. Ja. Kijk, en daar wil ik heel graag in principe zelf ook wel mee helpen, hoor, want ik vind dat leuk. Klussen. Aan de auto. Nee, kijk, als ik het doe. Ja. Dat is niet erg. Nee. Ja, dat zeg ik. En die is gewoon kapot. Dit is gewoon helemaal kapot. Kijk. Dat is helemaal gedoek. Dat, ja. Wacht, ik heb een breekijzer. Een breekijzer ook nog.
Kijk, schat, zo en zo ziet je auto er nou uit. Ja, niet doen dat en dat kan Ron allemaal wel doen. Kijk. Kijk, van hierbij kijken, hij is los. Ja. Ja, dat zeg ik. Ja, en nou mag je scheuren, Ron. Dat is gewoon bitumen. Je weet wat bitumen is, toch? Nee. Gewoon textiel. Oh. Tegenwoordig alle auto's. Oké. Okay. Dan halen we dit allemaal een beetje weg. Mag je volgende keer doen. En dan geef ik een spuitbusje, dan kan je spuiten. Oh, leuk. Ja, dan kan je dit alles spuiten. Is een heel goed spul. Hier. Oh, wat leuk. Dat... Ja, is goed. Top. Ja, maar... En maar dat gaat en dat gaat dan ook weer met en de kosten minderen als ik ook zelf help. Ja. Ja. Toch? Ja. Okay. Ja. De textielen kan ik niks berekenen. Het is okay. Een beetje hobby, toch? Ja, daarom. Draagt pleuken allemaal, ras blijft vocht in zitten. Karen is met onze eigen auto bezig. Ja, ja. Gaat het goed? Nee, ik kom weer onderzoeken. Nee, die waren niet bij een boven beneden. Maar? Wil je ready? Nee? Jij hier niet komen werken. Waarom? Is leuk. Jij vindt het leuk. Ja. En je krijgt een korting. Je kunt gratis laten doen dan, op die manier. Nee. Ik ben goed. En maar waar zit de handrem eigenlijk? Dat zit hierachter. Ja, dat is deze zeker, hè? Nee, hier is oké. Okay. Dit is de kabel. Beide kanten gaat die. Oké, handremmetje. Oké, daar zit het. Wat is bij de handrem? Nou, gewoon. Vond ik even leuk. Ja, dat vond ik even leuk om dat te weten. Goedemiddag, meneer Wil, het hele taal, want hij is gekeurd. Ja, klopt. En hij is afgekeurd. Nou ja. Of niet? Nee. Hij is gewoon sowieso al dit jaar al door de keuring heen gekomen. Ja. Maar omdat er feestenaren en vervangen moet worden, ja. Had ik dus tegen Ron gezegd van hey joh, luister, die en die zijkant, ik weet, als ze volgend jaar weer komen, dan gaat hij niet door de keuring heen. Nee. Nou, en toen heeft hij jou aan geraden. Hij is van, misschien krijg je ook wel een leuk vriendenprijsje. Nee, dat moet ik even kijken hoe erg het is. Nou ja, hij is aardig er doorheen, zeg maar. Nou, dan gaat onze auto weer op de brug. Ja. Mag ik je naam ook noemen voor in mijn vlog? Of, Ja, natuurlijk. Oké, okay, kijk. Dit is dus Piet. En Piet de Lasser in Den Haag. Ja, oh, oké. Okay. Nou, en de dokter Piet voor en voor de auto's, ja. Gaan we hem zo noemen. Dokter Piet voor en voor de auto's. Helemaal goed. Als ik ze last heb. Ja. Ik ga je bedrijf dan ook er wel in zetten hoor, in mijn vlogs. Eronder. Zo, lekker warm. Warm bakkie. Ja, dat is goed. Ja, weet dat. Ik zal het je uitleggen. Ja, vertel. Dit valt wat te repareren. Dat zijn hele moeilijke plaatsen. Ja. Dit is je benzinetank. Dit is je benzinevulslang. Die is van rubber. Ja. En daar is die rot. Nou, er zitten net gewoon 3 centimeter vanaf. Daar kan ik net mijn hand tussen steken. Ja. Ik kan dat wel repareren. Ja. Maar we moeten er wel de technische trucje over trekken. Ja, dat is leuk. En als ik een beetje kan helpen, dan vind ik dat altijd leuk. Want nee, auto's... Ja, dat begrijp ik maar niet. Nee, maar Emma, dat doe je liever niet. Dat snap ik ook wel. Ik kom ook wel eens in het restaurant en hebben ze het heel druk. Mm-hmm. Wil ik de kok ook helpen? Heb je ook liever niet. Nee, dat begrijp ik ook wel, tuurlijk. Maar als ik een beetje mee kan kijken en alles, dan vind ik dat altijd wel leuk. Nee, ik zal je alles laten zien en ik wil tussendoor foto's maken. Oh, maar leuk. Als ik eenmaal aan het werk ga in mijn werkplaats, dan doe ik het altijd op mijn set. Emma, je hebt wel een leuke auto voor je. Jawel hè, en verder is hij goed, het maar... Het zijn goede dingen, alleen kijk, ik zal heel duidelijk tegen je zijn, dat roestproces zit er heel de auto in. Ja, dat weet ik, maar Emma, dat gaat, dat, en dat hoef ik alleen maar te spuiten en bij Ron, dat heb ik al helemaal af. Het moet even losgehaald worden, ook en dan, nou, het subframe is volgens mij een keertje vervangen. Ja, dat is al helemaal vervangen, de hele subframe. Dat is een zwakke plek geweest, dat subframe.
Hier zie je wel dat hij hier een beetje gaat. Ja, maar deze niet. Deze niet. Die nieuwe, moet je dit in de gaten houden. Dus hier daar. Ja. Hier daar begint hij een beetje te roesten, maar dat... Dat ken nog wel. Ja, je weet je wat mijn advies zou zijn? Ja, vertel Piet. Vertel het eens. Er zit nu lekker een keuring op. Ja. Het is met alle respect, het is een oud autoshirt. Ja, dat klopt. Een hele goede avond. Het is inmiddels, ik ga even kijken, het is inmiddels alweer 10:45 in de avond. Ja. Ik heb alweer een vlogje klaarstaan. Dat is voor 4 november. En dan wil ik morgen de hele reeks even gaan doen, want ik moet nog een hele hoop vlogs maken. En we zijn al een tijdje thuis hoor. En Ro is ook al ruim dik 2 uur weer thuis. Kun je nagaan. Nou, dan kun je wel zelf rekenen hoe en wat. Maar eens even kijken, dan moet ik even kijken. Ik ga niet tellen, hartstikke idee, dat laat ik mijn computer wel doen. Dan moet ik nog 6 vlogs morgen maken. Dan moet ik nog deze vlog, dat is alweer 7 vlogs, moet ik sowieso gaan maken. Maakt niet uit, dat heb ik in principe zo gedaan. Als ik gewoon even een schop om mijn hol ga geven, dan heb ik het zo gedaan. Maar ja... Het moet wel even gewoon gedaan worden, want anders krijgen jullie niks. Nee, elke dag om 2 uur. Nee. Dus dat moet wel eventjes gedaan worden. Maar Ro en ik gingen even naar de garage toe, zoals jullie hebben gezien. Er moet het een en ander gedaan worden. Morgen moet ik even bellen voor een prijsopgave. En dan volgend jaar, voordat de keuring komt, moeten we nog even sparen. Dan gaat de onderkant van de auto, wat jullie ook hebben kunnen zien, want dat is gewoon helemaal katoek-katoek. Maar we kunnen er nog mee rijden. Maar voor volgend jaar, als we hem zo aanbieden, komt hij niet en door de keuring. Nee. En om dat dus wel te kunnen, ja, dan moet dat gewoon eventjes gemaakt worden op 4 punten. Ik weet hoe hij dat gaat doen. Goedemorgen. Kan ook gebeuren, maar woon je ook in de omstreken van Den Haag of wat dan ook. En moet je iets aan je auto gelast hebben of wat dan ook. Ga dan naar, google het even naar Piet de Lasser. Ja, zit in Den Haag en dan gaat hij even kijken wat hij kan doen. En dan helpt hij heel graag, maar... Kom je daar nou via deze vlog of via de andere vlogs? Noem even onze namen en dan hoop. Dan weet hij dat jij dus onze vlogs kijkt. Ja. En dan komt het helemaal goed, hoop ik dan toch. Ja. Dus, ik heb mama ook aan de telefoon. Mama heeft ook niet zo heel lekkere nieuws eigenlijk gehad vandaag over of haar extern hadden schijf. Maar dat horen jullie van voor mama zelf wel. Maar die neem ik ook sowieso binnenkort mee hier naartoe, zodat Ro er even naar kan kijken. Dus allemaal met al een hele drukke, hectische dag, want wij gingen dus eigenlijk weer terug naar huis. Maar toen was er wat gebeurd op de Genestedlaan in Den Haag. Ja, toen vond een auto het leuk om tegen een Jumbo. Ik ga direct kijken. Jumbo blokkenbeton, staat hier dan. En dat zijn van die hele grote, zware, een Jumbo blok heet dat. Nou, Jumbo blokken geel, kun je ook zoeken. Nou, die wegen eventjes, maar liefst. Eens even kijken. Ik ga het even bekijken voor je. Ja, maar die weegt iets van 331 kilo uit mijn hoofd. En daar heeft eventjes een bestelbusje tegenaan gereden. Dus die blokken, die kwam eventjes op de tramrails. Dus daar hebben we eventjes mee geholpen. Ruim een uur verder. En toen gingen we naar huis. Dus ja, hè. Dus dan weet je het wel. Gewicht 330 kilo. Ik ga even mijn camera draaien en dan laat ik het aan jullie zien. En dan komt het wel heel goed, hoop ik toch. Nou, en alles komt goed. Dus ja. Nou, deze blokken dus, bedoelde ik. En deze heette dus, hoe toevallig, Jumbo blokken geel. Ja, en je ziet het, 330 kilo. Deze dingen eventjes. Maar er vond dus iemand het leuk om dus op de Genestedlaan, hier,
om dus tegen deze blok aan te rijden. En die kwam dus hier op deze rails terecht. Nou, probeer dat maar eens eventjes namelijk weer terug te krijgen. Nou, dat krijg je niet. Dus ik stond eigenlijk een beetje tussen deze paal in en deze paal. Om dus de tram daar tot stilstand te brengen. En dat is me gelukt. En gewoon heel veel hulptroepen. Dus ja, daar vond dus iemand dus leuk om dus eigenlijk hier te gaan torren. Maar deze blok die kwam hier terecht. En diegene is weer achteruit gegaan en weer doorgegaan. Dus maar ja, alles is opgelost. En wij gaan nog even morgen eventjes de kenteken doorgeven. Ja. Ja, daar naartoe. En dat is dus dat mama haar telefoon dus leeg was bijna. En dan krijg je dus dat leuke deuntje. En alweer. Ze moet even kijken welke telefoon. Ja. Yeah. Doet het niet, wat doe ik verkeerd? Ja. Nee, dat doet het niet. Jawel. Nou, en naar welke telefoon? Ze weet het wel. Alleen ze is helemaal dan in paniek. Nou, dit is het deuntje dus. Ja. Ja. Zo. Het lukt u wel. Ja. Alleen, volgens mij wilt u te snel. Nee, ik deed het niet verkeerd. Zoals wat? Ik drukte dus bij dat envelop, op int. Ja, intercom, ja. En toen op dat envelop die in die lange balk. Ja. Ik wil die vierkanten gewoon, en niet, ik had naar beneden moeten drukken. Maar dat deed ik niet. Ah. Hoi. Ja, ik lig dus al lekker op bed, zoals je kan zien achter mijn mooie hoofdbord. Dus ik ga deze vlog gezellig met jullie afsluiten. Dus vond je deze vlog nou leuk, interessant, saai, weet ik veel. Geen idee, maakt niet uit. Ik zou zeggen, doe vooral een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren hier beneden, ergens daar weet ik veel, of boven, nee hoor, grapje. En laat zeker een leuke reactie achter en doe het belletje aan, want dan blijf jij op de hoogte met alles wat om 2 uur op YouTube online komt. Dus dankjewel voor het kijken en graag tot morgen en een gloednieuwe vlog.